Wij staan hier momenteel op onze stookvloer, wat een beetje de hart of de kern van het bedrijf is. Want hier stoken we onze alcohol waar we onze prachtige producten van maken. Nou, hier in de regio als bedrijf moet je eigenlijk iets met asperges doen. Hè. Je kunt ook asperge-ijs, asperge-kroketten, de bakker maakt asperge-vlaai. En wij zijn van de schil de liqueur gaan maken tot een prachtig product. Noord-Limburg is bekend om de asperges, vandaar de aspergekeur, maar ook om de aardbeien en vooral de blauwe bessen, waar we ook hele mooie liqueuren van maken. Dus we zijn altijd wel zoekende naar echte unieke streekproducten. We maken zelfs van rabarberlikeur. Mensen zijn steeds meer bewuster, maar waar komt onze voeding vandaan? Dus het is niks mooier om dat in combinatie met een toeristisch aspect mensen kennis te laten maken dat Limburg te bieden heeft. Wat ik het belangrijkste vind is ook omdat je afneemt van de lokale bakker en de lokale slager en de lokale groenteboer, houd je ook het dorp leefbaar. Ja, wij als horeca zorgen ervoor dat tot een bakker en een slager ook in het dorpbeeld blijft. En wat ik het allerbelangrijkste vind, is het geld wat wij genereren uit toerisme. De gasten wat hier komen eten, investeren wij weer terug in de regio. Het sieraad daarvan is uiteindelijk dat ook kleinere bedrijven vol tot expressie mogen en kunnen komen. En dat is natuurlijk briljant, want inderdaad, stel je een wereld voor waar het niet zo is, nou ja, dan krijgen een x-aantal bedrijven echt never en nooit de kans. Dus omdat het er is, koester je het misschien soms wel eens onvoldoende. Ik ben natuurlijk met Gerardeshoeve in contact gekomen, eigenlijk omdat wij allebei van eten en drinken houden, dus wel een link. Eugène vroeg mij van, kunnen we samen wijn maken? Ik zeg, ja, alles kan. En daar is eigenlijk de eerste Gerardeshoeve wit ontstaan. En tegenwoordig hebben we onze eigen witte wijn, onze eigen rode wijn met Gerardeshoeve, onze eigen mousserende wijn, onze eigen rosé. En die flessen die je ziet, die kun je alleen maar hier proeven. Kun je nergens kopen. En dat vind ik ook wel een heel uniek concept. Dat je dus eigenlijk, we zitten natuurlijk 5 kilometer uit elkaar. De wijndruiven staan erachter. Dat is natuurlijk streekproducten, hoe wil je het hebben zou ik zeggen. Dus dat is wel leuk. Italiaanse wijn drink je in Italië, Limburgse wijn drink je in Limburg. En het leuke is dat dan eigenlijk mensen hier komen, die komen bij ons wijn kopen of andersom en zeggen, wat moeten we eten? Ik zeg, nou, lekker bij Gerardeshoeve eten hebben ze ook ons wijn. Dus zo kun je elkaar eigenlijk gewoon versterken. Ik denk dat het zo werkt. Ja, en dat is, we hebben daar ook jonge ondernemers al mee op weg geholpen. Omdat wij toch grote aantallen hebben, heeft hij dan ook kunnen groeien met de garantiestelling van ons dat wij ook die producten afnemen. En zo geef je jonge ondernemers ook de kans om hun bedrijfje op te bouwen.